Op eerste Pinksterdag was Toor weer het decor van het levende standbeelden evenement. En daar hoeven ze in Toor weinig reclame meer voor te maken. De mensen komen van heinde en verre om de levende standbeelden te bewonderen op het evenement dat de naam Toonbeeld heeft gekregen. Onze cameraman, die toevallig ook Toon heeft, maakte deze beelden van de beelden in Toor.